Eind 2009 fungeerde Omroep Friesland als rampenstuurder doet er een gevaarlijk incident plakvond in Dronriep. Daar ontsnapte bij de zuivelfabriek een wolk salpeterzuur. In de communicatie ging een soort mis. De omroep wie rampenstuurder, maar in welke taal dat nou moest, wie lang onduidelijk. In het nieuwe convenant dat het ondertekenen waard, is geen discussie meer mogelijk. We hebben in het convenant opgenomen dat het altijd in het Nederlands verteld wordt. Mocht het trouwens op het Ameland wat wezen, en het is in juli, dan ben er heel veel Duitse mensen. Dus dan is ook in het convenant opgenomen dat het in Duits kan. En wij zijn vrij om de nijst het in uw eigen Frieske taal te doen. En dat zeggen we uiteraard ook doen. Verder zullen de Friesen jetter alarmeerd worden. Voor hindergang dat visten te stadig, er waard nog bij een oud faxapparaat werken om elkaar te informeren. Bij het nieuwe convenant kan sowieso een van de operationele leiders ter plekke kan ook al zeggen, hier komt een gifwolk en die is zo groot. Ik ga alvast op de rampenzender, hoef dus niet te wachten op burgemeesters of andere gezagsdragers. Dus dat is al een snelheidswinst. En daarnaast is opnieuw afgesproken met de omroep hoe het ook weer moest. Want je moet toch regelmatig oefenen, anders ga je het vergeten. Naast deze oefeningen komt er een voorlichtingscampagne met tips wat je krijgt bij een ramp.